Ja, gasten, voilà zeg. Kijk, dat is hier een filmpje die achteraf is ingepakt dat ik je nu heel van voor in een video ga ertussen plan. Ik heb dus niet gezeverd een euro of 65 bezig geweest met in een video te bewerken en te doen. Dus moet ik dat allemaal voor mijn plezier te doen. Nu een keer dat te kunnen mogen. Maar ben ik er dus heel als gereed. Wat gebeurt er? Kom ik al besef, ik zei, godverdikke. Met een één dag staat dat er niet eens tussen. Ik zei, dat kan het toch niet zijn. Ik zei, een filmpje over een meeting en met een één dag staat dat niet eens op. Dus bij deze, we zitten hier naar boven, maar ik kan naar boven gehaald, wanneer ik het toe gaan gasten. Ja, godverdikke. Ja, dat is niet met een dak, gasten. Jammer genoeg kan ik nu niet meer naar buiten gaan. Voor mijn dak hangt te steken, wat heel de straat uit hier water zit, het is al redelijk luid. En ik zei, ik ga ook niet de mensen nog een beetje langer wachten. Ik ga dat maken dat dat morgen online komt. Dus het is nu zondagavond, wanneer ik nu aan het vertellen ben. Maar je ziet dat dus maar op maandag, gasten. Veel kijkplezier is ook zeggen. En tot op het einde van de vlog, want toen ga je me nog een keer doen. Gaan we niet veel horen met dat filmpje. Pure viertakt lawaai, dat ga je horen. Alleen maar dat, alleen maar. Niks meer. Echt heel zalig, gasten. Allee, tot op het einde.
voilà, dat was hier het laatste van dat filmpje. Het is tot met rommel van genoten uit. Kijk, ik heb mijn beste gedaan. Ik weet ik heb niet of ik dat goed gedaan heb of niet goed. Moet er maar een keer onder zetten, wat je ervan peest. Als je me heel de grond gaat is, dan moet je nou precies wat niet doen. Het is wel eronder zetten dat hij wilt. Ik kan het wel een rommel uit mijn gemak bekijken. Ja, vergeet nog eens van niet te liken, te abonneren en te delen met al je maten. Nee. Allee, tot de volgende keer. En de volgende dagsmeeting of ik heb een filmpje van GTA weer of zwart, we gaan het wel allemaal nog zien. Stefan, bedankt voor het kijken. En ja, ook Stefan, bedankt aan iedereen die aan een dagsdeur gezond heeft. Echt waar, dat tot echt aan mijn harte. Salut!